Hier staat het oude en hier het nieuwe badhuis. Rijkswaterstaat, die de duinen op het eiland in de gaten houdt, constateerde dat er te min ongroei is van nieuwe duinen efter het oude badhuis. En dus moest er ingrepen worden om de duinkering ervoor te zorgen dat het eiland droge voeten houdt. Het badhuis stond eigenlijk nog in de duinvoet. Dat er zodoende geen zand meer in het duin kon stuiven en daardoor de veiligheid vergroot kon worden. Het was eigenlijk een obstakel voor de versterking van het duin. Het strandpaviljoen moest zo'n meter verder het strand op. Maar verder het strand op betekent ik heger op de poorten. 4,5 meter boppen NAP. Want oors stroept bij een storm alles onder. Het vorige badhuis, wat in wezen 2 meter lager staat, heeft ook weinig problemen gehad met stormen. Dus en deze staat 2 meter hoger. Het zal heel raar zijn als deze meer problemen zou hebben als de vorige. De komende 20 jaar zullen wij hier nog echt wel staan. Want we gaan niet weer midden in de duinvoet terechtkomen en we staan nu zo hoog. Dus we zijn eigenlijk het hoogste strandpaviljoen van Nederland. Want we hebben een halve meter hoger gezet dan het paviljoen wat als laatst gebouwd is op Ameland. Dus dat gaat goed komen. Eilandbewoners reageren oer het generaal positief op het nieuwe strandpaviljoen. Al binnen direct zwargen. Gewoon vinden dat het te grut worden is. Orens is juist dat het goed voor het eiland is dat er een nieuw strandpaviljoen bij komt. Van de buitenkant is het misschien best groot. Maar als je eenmaal hier binnen bent, we hebben allemaal leuke knusse hoekjes gecreëerd. Dus je kunt hier gewoon na een strandwandeling, kun je gewoon heerlijk hier zitten om eventjes uit te rusten en te genieten van het uitzicht hier op Vlieland. Vroeger gingen ze hier al bij oom Rinus en tante Corrie. Daar gingen ze op zondagmiddag of een gezellig biertje drinken of een kopje koffie halen. Ja, en dat is eigenlijk nog steeds. Dus ook voor de eilanders is het een hele fijne plek om even van het strand te genieten.